is de plaats van het teruggaan in iemands verleden in Bijbelse counseling. Ook in de patronen die iemand heeft ontwikkeld. There are some things that people deal with today that are a direct result from their childhood. Er zijn sommige dingen waar mensen op dit moment mee te dealen hebben die werkelijk direct het resultaat zijn van dingen die zijn gebeurd in kinderleeftijd. And just on a practical level, there are times when, yes, you need to deal with things that have happened in the past. En in praktisch opzicht heb je dus gewoon soms te maken met het omgaan met dingen die in het verleden zijn gebeurd. For instance, let's say you're dealing with a 25-year-old girl, which you shouldn't be dealing with. Bijvoorbeeld, je counselt een 25-jarige oude vrouw, wat jij niet zou kunnen doen als man. But let's say that she was molested as a young girl. Maar laten we zeggen dat zij misbruikt is als een jong meisje. And because of that molestation, it affected her perspectives of sexuality. Maar door dat misbruik heeft dat invloed gehad op haar perspectief op seksualiteit. And perhaps she needs to come into some understanding of what really happened back then. Misschien heeft ze het nodig om enig begrip te krijgen van wat er toen gebeurde. Maybe she's carrying around guilt because of what she did. Misschien heeft ze schuld bij zich vanwege datgene wat gebeurde. Which is very typical. Wat heel typisch is. And so she has to understand that it wasn't her fault. She was only a little girl. En dan moet ze leren begrijpen dat het niet haar fout was, want ze was maar een jong meisje. So in a practical manner, yes, there are sometimes that you have to address things that have happened in the past, but the freedom always comes at the cross. Zo daarom moet je in een praktisch opzicht wel eens teruggaan naar dingen uit het verleden, maar de vrijheid komt werkelijk alleen maar aan de voet van het kruis. Ik tegen ervaring met mensen met borderline. Is dat gelezen? Do you have any experience with people who has borderline? So, Borderline. yeah, these split it. Oh, okay. Multiple personalities. Yeah, Nee, dat is schizofrenie. no. Ja, zoiets. Nee, dat is Persoonlijkheidsstoornis. It's more a personal disorder, kind of personal disorder. Borderline, someone who is behaving in different. Borderline is then one time you are that person, one time another person. It's Extreem aandacht. Borderline is een hele sterke aantrekkingskracht op iemand en dan afstoten. Okay. Dus sorry. No, borderline is kind of a personal disorder whereby sometimes you are very close to people and then you are distracting, then you are coming close to others, then, you know? Yeah, except, oh boy, how do I explain this? Let me just, oh, you got me going. Let me just say one thing, that I am not a counselor. Ik ben geen counselor. I'm a preacher. Ik ben een prediker. I'm a writer. Een schrijver. I'm started a counseling ministry. Ik ben een counseling bediening begonnen. And I have been involved in crisis counseling thousands of times. Ik ben heel vaak betrokken geweest bij crisis counseling. And discipling my staff. En het discipelen van de staf. But as far as being a person who meets with people every week, week after week after week after week, and deals with all their issues, that is not me. Maar hij heeft niet de ervaring van wekelijks met mensen gesprekken te hebben. But because I've been the leader of people who do that, I've learned a lot over 30 years. Maar omdat hij de leider is geweest van heel veel mensen die dat wel gedaan hebben, heeft hij heel veel geleerd over de afgelopen jaren. In regards to this particular type of problem that you brought up, met betrekking tot dit speciale probleem wat u naar voren brengt, all I can say is that every kind of problem that man in his fallen state can have, the answers are still the same. Dus elk probleem dat iemand dan ook kan hebben in zijn gevallen natuur, het
antwoord is hetzelfde. Let me say something about homosexuality, for instance, Laat me iets zeggen over homoseksualiteit bijvoorbeeld. which is a very specific type of problem. Wat een heel specifiek probleem is. And homosexuals have problems that other people just don't have. They're different kinds of problems. Zij hebben speciale problemen die anderen niet hebben. And so, yes, you have to deal with some of those issues that they deal with. Daarom moet je omgaan met bepaalde zaken waar zij moeite mee hebben. But the wonderful thing is that the answers are all the same. Maar het wonderlijke van de zaak is dat alle antwoorden hetzelfde zijn. They need to go to the cross. Ze moeten naar het kruis. It's going to happen through repentance. Het zal gebeuren door bekering, berouw. They're going to become strengthened through the process of sanctification. Ze zullen bekrachtigd worden als het ware door het proces van heilig maken. So at Pure Life Ministries, yes, in our counseling we sometimes deal with these particular issues. Dus soms hebben we wel te maken in onze counseling sessies bij Pure Life met deze specifieke problemen. But mostly we are concerned about getting them where they need to be. We zijn het meest betrokken op waar ze terecht moeten komen. And I'll repeat what I said before, En ik herhaal wat ik eerder heb gezegd. that when God is big in your thinking, problems become very small. Als God werkelijk groot is in je gedachten, dan worden de problemen echt klein. And that is just the truth of the gospel. En dat is werkelijk de waarheid van het evangelie. So we understand that one of the greatest things that we can do to help a person is to help them get a new, fresh sight of Jesus Christ. Daarom weten we dat het allerbelangrijkste wat we voor hen kunnen doen is dat mensen werkelijk opnieuw een nieuwe verse ontmoeting krijgen, een gezicht op wie God is. And these problems that seem like enormous mountains become molehills. Deze problemen die als enorme bergen zijn, die worden als het ware molshopen.